Goedemorgen, 1 januari 2021. Gelukkig nieuwjaar. We gaan een nieuwjaarsritje maken en dat is iets wat jij al veel vaker hebt gedaan, hè? Ja, ik probeer elk jaar een nieuwjaarsrit te maken en bijna elk jaar lukt dat ook. Als er niet al te veel sneeuw ligt, dan gaan we gewoon door. Maar het is nu heerlijk weer. Het zou zelfs een beetje zonnig worden vandaag, dus ik heb er zin in. Het is boven het vriespunt zo te voelen. En nou, dan gaan we eens even een ritje maken. Niet al te lang, hè? Waar zullen we naartoe gaan? Een beetje richting Wouw. Richting Wouw. Nou, laten we gaan. Maar eerst even een oliebolletje natuurlijk. Ja, wel lekker. Oké, we zijn Wauw, dat is het dorp waar we nu zijn. Nou, het was ook een lekker ritje. Lekker rustig op de weg, hè? Ja. Een paar zondagsrijders hier en daar, maar ja, dat heb je altijd op 1 januari. Ik zie wel dat je vertrok met 2 camera's op je stuur en je hebt er nu nog maar 1 op je stuur. Ja, wat is er gebeurd? Nou, zo'n schroefje hoort hierin. Maar dat zat er helaas niet. Aha. En ik hoop niet dat ik hem verloren ben. Maar ik zag opeens dat mijn GoPro wel heel erg aan het wiebelen was. Dus ik heb hem maar even eraf gehaald en in mijn tanktas gedaan. Verstandig. En ik heb nu een ander schroefje dat ik erin draai. En dan kan ik hem dadelijk weer op de motor monteren. Oké. Voor de zekerheid heb ik altijd een extra zekering. Dat als die losschiet, dat hij niet gelijk op de keien ligt. Zo. Klikt die erin. Die naar beneden. Nou, hij zit er alweer bijna op. De eerste vlog van 2021. Wij gaan nog even naar huis rijden.
Zo, we zijn weer terug bij de garage. Nou, dat was een lekker ritje, hè? Ja, het was een leuke route zo. Via Huibergen, Wouwse Plantage naar Wouw. En terug langs Berg op Zoom. Dat was lekker. Ja, nou ja, nu de motors nog even in de garage zetten en nog eventjes de laatste oliebollen opeten. Vergeet niet te abonneren, als je dat nog niet gedaan hebt natuurlijk. En op het duimpje te drukken, op het belletje te drukken. Dan heb je het allemaal gehad, hè? Ja, het belletje, als je op het belletje drukt, dan krijg je updates als we een nieuwe video plaatsen. Oké. Dus tot de volgende keer. Houdoe! Houdoe!